En als tweede gast wil ik uitnodigen Astrid Koersen. Onze enige dame hier in ons midden. Welkom, dag Astrid. En jij bent van AC Finance en je noemt jezelf administratiecoach. Ja, dat klopt. Wat is een administratiecoach? Het administratiecoach zorgt ervoor dat de ondernemer zelf weer grip op zijn administratie krijgt. Wat ik vooral belangrijk vind is dat de ondernemer niet klakkeloos zijn spullen over de schutting gooit bij een accountant of een administratiekantoor. Dat kan bij mij ook, alleen bij mij krijg je de cijfers terug met een uitleg. Ik leer je hoe je ermee om kan gaan. En wat ik heel belangrijk vind is dat een ondernemer zijn administratie echt als stuurinstrument kan gebruiken om zelf echt weer grip op zijn onderneming te krijgen. Ben je dan echt een coach of ben je meer een mentor? Ja, vind jij dat een verschil? Ik wel. Okay, ja, nee, ik vind het echt een coach. Ja. Klopt het dat je nu ongeveer 1,5 jaar bezig bent? Hoe ben je eigenlijk ooit op het idee gekomen om administratiecoach te worden? Nou, ik ben inderdaad ruim 1,5 jaar bezig nu. Ik ben hiermee begonnen uit de zoektocht van wat wil ik nou eigenlijk echt zelf gaan doen aan werk. Ik heb in accountancy gewerkt, ik heb als controller gewerkt. Bij de overheid, in het bedrijfsleven. Ik heb lesgegeven in een aantal accountancyvakken. Dus ik heb heel breed van alles gezien. En hetgene wat ik echt leuk vond om te doen, was mensen echt begeleiden. Het helpen van de ondernemer. En binnen de accountancy vond ik dat te weinig. Het was te veel achteraf. De jaarcijfers opstellen. Als controller zijnde kon ik wel echt een bedrijf helpen. Maar als je het dan op orde hebt, ja, dan was de uitdaging op een gegeven moment ook ver te zoeken. En ik wist gewoon zeker dat er een hele groep ondernemers was die eigenlijk wel behoefte had aan een persoon zoals ik. Die ze gewoon echt bij de hand neemt en echt helpt door het hele administratieve gebeuren. En op wat voor soort ondernemingen richt jij je dan? Eigenlijk alle MKB. Dan moet je denken aan starters, ZZP'ers. Die begeleid ik best wel veel. Maar daarnaast kun je ook denken aan bedrijven die een aantal administratief medewerkers hebben zitten, maar nog steeds de accountant nodig hebben om te horen wat ze eigenlijk voor resultaat hebben gedraaid. Die administratief medewerkers kan ik coachen en trainen om ervoor te zorgen dat zij zelf managementinformatie kunnen verstrekken aan hun baas, waardoor die de accountant wat minder nodig heeft. Dus ik wil niet zeggen dat ik het werk van accountant overneem, de accountant is dan nog zeker nodig. Alleen denk ik dat een bedrijf veel meer zelf in handen kan houden. En dan heb je ook tussentijds zicht in je resultaat, want tussentijds kan je niet bijsturen. Aan het einde van het jaar kun je niks meer doen. Hoeveel mensen heb je inmiddels gecoacht? Inmiddels heb ik zo'n 15 mensen gecoacht. Wat is het mooiste praktijkvoorbeeld van wat je hebt meegemaakt? Kun je daar iets van vertellen? Ik heb tot nu toe eigenlijk alleen maar positieve ervaringen. Hele leuke verschillende klanten. Maar een leuk verhaal is bijvoorbeeld een man die ik heb begeleid die toch al wat ouder is. Die een boekhouder had die alles voor hem deed. Maar die man die was nog veel ouder en die stopte ermee. En hij gaf eigenlijk aan van ja, ik wil het eigenlijk zelf gaan doen. Ik kan vanwege lichamelijke klachten niet meer het werkveld in. Dus ik zit toch met achter mijn bureau, dus laat mij dat zelf doen. Die man heb ik ook geleerd om zelf te gaan boekhouden. En wat heeft hem dat tot nu toe opgeleverd dan? Hij heeft gewoon continu actuele resultaten. Hij weet precies hoe je ervoor staat. Sta je hier voor het eerst op de beurs? Nee, vorig jaar heb ik er ook gestaan. Met welk doel sta je hier? Wanneer is jouw beurs geslaagd? Ja, uiteraard sta ik hier om nieuwe klanten proberen te vinden. Daarvoor staat iedereen hier op een beurs, neem ik aan. Maar ik vind het ook heel belangrijk om gewoon mijn naam te laten zien en om ondernemers het besef te geven dat er meer is dan alleen een accountant en een administratiekantoor. Dat er meer mogelijkheden zijn. Ik hoop gewoon dat het besef er komt bij mensen dat ze niet zo afhankelijk hoeven zijn. Dat ze veel meer zelf kunnen dan wat ze denken op dit moment. Nou, lieve mensen, u hebt het gehoord. Laat u lekker coachen door deze jonge dame. Mag ik nog één keer een hartelijk applaus voor Astrid Koersen van AC Finance. Dankjewel. Dankjewel.